Turn my headphones up. Nothing gonna stop me now. Nah, baby. Nas, I'm here now. Brain Power. We here. It's your world. Yo. Yeah. Dit is voor al mijn pieps en fans en hersenders die verder kijken dan de pers. De kudde meningsvorming, de herder dit vers. Hoe heftiger de stress, des te verder de levensles zich ontwikkelt, des te verder het besef. Wat moet je zonder liefde beginnen? Misgeliefde beminnend in diepste van binnen. Met om in liefde voorzinnen. Vertaal mijn tranen in het leven in lyrics zwevend. Woorden banen zich snelwegen in de geest met lanen en stegen. En binnenin houdt mijn hart zo'n weg naar mijn vingers. Kan het niet echt te verzinnen. Hand op mijn pen en mijn tekst kan beginnen. Sirene ween het zwaar en naar mijn brain van jarenlange vreemde eend tot een maand op nummer 1. En flashbacks van mijn jongenskamer, jaren alleen. De dood van geliefde en viel met tranen ineen. Je preekt daar, wat wou je nou? Als je verder gaat en denkt na, hou jij van jou? Als je nergens staat en weg met lege praat. Ga niet voor geld of de pegels, ben me bewust van deze verses. Dus benut elke regel, je hoort de brain omdat je puur wou. Voor iedereen van Nederland tot Kaapverde, Aruba, Bonaire, Curaçao, Suriname, Turkije, Bahamen, Blijen, maar ook uit Vlaanderen, Afrika tot Aziatische wijken, Zuid-Amerika, Europa, USA, wereldwijd. Mijn beeld blijkt één vibe naast een brain op één mic. One mic. Kijk en luister. All I need is one mic. All I need is one mic. Kijk en luister. All I need is one mic. Yeah. All I need is one cup, one page, and one pen, one prayer. Tell God, forgive me for one sin. Matter of fact, maybe more than one. Look back at all the hatred against me. Touch all of them. Jesus died at age 33. That's 33 between 16 apiece. That's 32, which means one of my thuns was holding 17. 27 hit your crew, 6 went into you. Everybody gotta die.